De Lietse dwarfskwallen, dat nou 18 baan op zitten, krijgt nog 2 jaar de kans haar te bewijzen. De leerlingen wien justerjoen bij de allesbeslissende raadsvergadering. Ik zit hier al sinds mijn groep 1 op. Ik wil graag dat die open blijft, want ik wil graag mijn school afmaken. Ze moesten eerst praten en toen op het laatst werd het gestemd en iedereen stemde op dat de squallen hier mocht blijven. En dat komt door acties van verontreste orden. Zelfs oud-dwarfsgenoot Piet Paulusma waard inzetten. Mijn succes, want de squallen mij dus hier blijven. Ouders verwacht je dat de bouw van nieuwe huizen in het dorp de Moskeflapper perspectief jouwt terug te groeien naar 23 baan. Die binnen van de wet nodig om bestaansdicht te hebben. Het Riesbesluit is viert als een overwinning. Absoluut, ja. Nou ja, de school is dan mooi versierd. We hebben gisteravond al een feestje hier gehad. Dus ja, het is absoluut een feestdag natuurlijk. Dit moeten we vieren. Ja. Dan ben ik toch kritisch. Is het net uitstel van executie? Dat weet je nooit. Nee, maar goed, deze 2 jaar hadden we recht op. En die hebben we nu gekregen van de raad. En we gaan er alles aan doen om ook te zorgen dat er over 2 jaar nog voldoende leerlingen op zitten. Stichting Radius, dat de squallen ondervalt, wordt die per vast sluiten. Om zo alle jaren een ton te bezuinigen. De geldkrapte bloot nou likwols. En dus verwacht de onderwijsorganisatie dat het iepenhouden van de Moskeflapper hoe dan ook gevolgen had voor oren iepenbieren basissquallen in French Radio. Het kan betekenen dat we wat aan de groepsgroottes moeten sleutelen. Dat we moeten kijken naar welke voorzieningen we op de diverse scholen hebben. En het heeft natuurlijk ook mee te maken met hoeveel formatie we nu naar de Moskeflapper kunnen sturen om die 17 kinderen goed les te geven. Radius wil nou bij de politieke onklapje om extra geld te vragen om kniepenpunten op te lossen.